Nou, welkom in Lianyang. We zijn hier in een zijstraatje. Een beetje kijken naar het verkeer en naar de winkels. Overal kleine winkeltjes. Hier een grote scootershop. Ja, met allemaal Chinese scooters. Hier bij ons natuurlijk ook allemaal verkopen. Is het AGM, Sim, noem maar op. Nou, je hebt hier echt van alles. En laat eens even kijken of een LVT stickers ergens kunnen plaatsen. Ja, de mensen kijken je wel allemaal vreemd aan omdat je Europees bent. Dus ja, alsof ze je nog nooit hebben gezien, zeg maar. Dat is natuurlijk ook zo. Ja. Dit is een techniekshop, zeg maar. Kun je allemaal dingen om te lassen kopen en apparatuur en zo. Nou, eens kijken of we wat van het verkeer kunnen laten zien en van de stad. Overal heb je ook eetzaakjes en zo. Ja, die met dat rood daar, dus om te eten. Die groen is om te eten. Nou, ik wil eigenlijk even wat gekke dingen laten zien in het verkeer, maar het valt nog wel mee. Het is een redelijk drukke weg en ja, het ziet er eigenlijk best wel netjes uit allemaal. Nou, heel veel scootertjes. Je ziet ze hier ook staan allemaal scootertjes. Ja, allemaal tuteren, toet. Ja. Oh ja, ja, kijk, ja, een zebrapaden hebben ze hier wel. Maar auto's die stoppen er toch niet voor. Dus ja, wat doe je dan als je moet oversteken? Steek je gewoon over, toch? Dat boeit toch niet. Dus. Ja, dat is een beetje zo zoals het hier gaat in de stad. Ja, een beetje, ja, ongeorganiseerde zooi, zeg maar, eigenlijk. Ja. Ik zal even filmen waar we nou zijn. Dan kun je zelf even googlen op Google Maps waar het precies ligt. Ik heb ook geen idee. Ja, voor de stoplichten wachten ze wel trouwens, althans meestal. Dus in dat opzicht gaat het nog goed. Hoppa. Nou, ik zal daar proberen om een stukje op de weg te filmen. Als we aan het rijden zijn. Want ja, hier gebeurt nog niet zoveel gekkigheid. Dat valt eigenlijk wel mee. Ja, het ziet er eigenlijk allemaal wel oké uit. Klerenzaak. Ja, ze verkopen hier ook van kleren. Allemaal lampjes. Ja, s'avonds is het hier natuurlijk wel gezellig. Allemaal lampjes aan en dat is dat. Een dekbedden discounter. Ja. Ook leuk. Ja. Kijk, wat hebben we hier nog allemaal? Ja. Weinig gekkigheid. Allemaal mensen die op de bus wachten. Ja. Het ziet er wel eigenlijk redelijk normaal uit allemaal. En nu we er toch zijn, moeten we toch even een LVT-sticker hier opplakken in China. Dat ze in ieder geval weten wie LVT is. En dat ze lekker maar op YouTube kunnen gaan kijken. Het is overigens geblokkeerd hier, dus Chinezen kunnen niet op YouTube, Facebook, WhatsApp, Twitter, Instagram, Snapchat, alles. Ja. Ja. Nou, helaas. Nou, de gebouwen zijn niet echt super mooi. Ik zal even filmen. Mooie afwerking. Ja, mooi gestukken door. Zo. Naar een ventilator. Ja. Nee, wat dat betreft allemaal veilig hier. Kijken of we nog wat gekke dingen kunnen filmen. Ja, hier wonen gewoon allemaal mensen. Het is een drukke stad. Wel echt overal van die tralies voor, zeg maar. Of de mensen dan niet naar buiten kunnen springen, of dat er geen inbrekers kunnen komen of zo. Ja, qua vertrouwen op zich in het hotel en zo hoef je niet bang te zijn dat er iets gestolen wordt.
Het is echt, je kan laptops en camera's gewoon laten liggen, is geen probleem. Dus, in dat opzicht is het hier best wel veilig. Ik voel me ook wel veilig. Dus. Nou, als je naar de mensen zwaait, dan zwaai je ook terug. Dus dat is wel lachen toch? Allemaal vrolijke mensen. En, ja. Zo, we zijn lekker in een restaurant. Kijk wat ze allemaal hebben op het menu. Kip, friet, rijst, bami, spaghetti, pizza, Fanta, cola, koffie, mais, kip. Ze hebben hier van alles. Het ziet er gewoon allemaal westers uit. Dat is de pizza. En de rest wordt daar in de keuken gemaakt. Ah, ze hebben ook wifi. ZG, ZD en dan heel veel achteraf. Dat is wel lekker makkelijk. Dan gaan we eens even proberen. We gaan even de wc laten zien. Toilet. Voor mannen en voor vrouwen. Dit is hier het toilet. Geen toilet zoals we het bij ons kennen. De handen kun je hier wel gewoon wassen, dat is geen probleem. Mooi afvoerbuis. Oh, netjes. Nou, dit is hier een groot park. Met een fontein in de midden en van alles en nog wat. Een rivier, zo te zien. Dat is een beetje de omgeving. Hoge appartementsgebouwen. Oh. Dat is niet veilig hè? Nee. Godverdorie. En we schakelen over terug naar de studio. Je zei iemand iets over een dieselschandaal. Lekker. Ik heb werkelijk geen idee wat dit allemaal voor is. Maar we hebben een mooie fontein en een mooi kunstwerk ervan gemaakt. Dus dat is wel leuk om te zien. Daar staat ook een ding van vuurwerk. Alles is een teken van vuurwerk natuurlijk. Welkom in Lijiang. Als iemand weet wat dit is, wat hiervoor staat, laat het eventjes weten in de comments. Hier een spiksplinternieuwe Porsche Cayenne. Oh nee, toch niet. Het is een Borgward nog wat. Geen idee wat het is. Een of andere Chinese kopie. Ik ga even oversteken. Ja. Throw it. Không có cái này mà hai đứa bắt khởi luôn. Là你发达了都想不起了的。Tắt rồi đi. Chưa, rồi tắt rồi đi để chứ con để cần. Dann noch den kleinen. JCBT.
allemaal potten en pannen en cakes en van alles en nog wat. Daar is ingedaan. En die dopjes wat nou erop gaan, die kartonnen dingen, die